Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van donderdag 14 september van Weerplaza. Vandaag was het nogal wisselend, vanochtend scheen de zon op sommige plaatsen, maar er vielen ook flinke buien. En vooral in de middag was het vaak bewolkt. En we hadden vandaag te maken met een storing die van noordwest naar zuidoost over het land trok. Ook vanuit de weercomputer kunnen we dat goed zien, met veel bewolking en van tijd tot tijd regen. En de storing trekt geleidelijk aan naar het zuidoosten weg. Maar morgen is de lucht nog onstabiel, onder invloed van een omvangrijk lage drukgebied in onze omgeving. De komende uren is het nog ronduit nat. Pas in de loop van de avond wordt het op de meeste plaatsen droog. Het laatst in Limburg. Daar is het nog een tijdje nat. En vanavond, later vanavond en vannacht, dan klaart het land inwaarts op. Blijft het op de meeste plaatsen droog, alleen in de kustprovincies kan nog een enkele bui vallen. Het koelt af naar 8 of 9 graden verder landinwaarts, en aan zee ligt de minimumtemperatuur rond een graad of 12. En de wind die zwakt af naar matige windkracht 3 tot 5 aan zee, windkracht 5. En morgen zien we wisselende wolkenluchten. De zon schijnt van tijd tot tijd, maar er kan verspreid over het land ook een enkele bui vallen. En met een middagtemperatuur van 15 of 16 graden is het nog steeds vrij koel cool voor de tijd van het jaar. En daarbij waait een zwak tot matige zuidwestelijk wind rond wit kracht 4. Zaterdag verschilt het weer nogal van plaats tot plaats. Er zijn plaatsen waar de zon geregeld schijnt en het de hele dag droog kan blijven. Maar vooral in de kustprovincies strekken geregeld buien voorbij en kan er lokaal veel regen vallen. Het wordt maximaal 16 graden en er staat niet al te veel wind vanuit het zuidwesten. Op zondag zijn er minder buien, is er meer ruimte voor de zon. En ligt de temperatuur rond een graad of 16. Maandag blijft het licht wisselvallig met soms een enkele bui. En wat verder opvalt, is dat de nachten de komende tijd erg koud zijn. Ik ben Diana Woei van Weerplaza.